Zit een pakje, wat is die goede naam? Beef strips. Beef strips. Een eitje. Hij is daarom rooi. Een, oké ja. Een groen pepertje. 4 aardappeltjes en een pakje van thee. Because payday is only when. Yes. So ik moet nou eten creëren. Hier ga ik in die microwave inzetten. Ik heb zout en zoutjes. Heinze aromic, garlic. Ik weet het niet zijn. Maar er is een list eerder gekoopt. 5 no. Zo gaan we een beetje van mijn tuin inzetten. Mijn tuin. Dat is open. En ik eyeball hem net zo. Een beetje peper. En je niet vrouw, kom spijzen komt zo op. Because hij gaat me zo net ingegooid worden samen met andere gasten. Had je ook wat flavor aan het. Liedjes in, zoals jouw oog voor jou steekt. Misschien jouw eten en jou. Zo nou is onze spices en je vrij lekker, bij zaken. Dan gooi je onze spices in, dat is nog thyme, my thyme. En is nog wie zijn garlic, aromatic garlic. Aromatic. Oh nee, praat Engels met kind, hoe maar Afrikaans te leren in school. En peper gooi ik nog in met mijn oog. Wat is om nou? Garlic and chili. Garlic en chili. En dan gooi ik nog 5 mol zout in. Daar is al die aroma's nog in, hulle gestel zo lekker met elkaar. Dan dip ik nog die vlees in. Wat is hij? Beef. Ik heb nog niks vloot ingegooid. Kijk, hier staan die vloot nog. Hier is er nog net die vloot wat die vlees heeft die vlees en die ei. Zo ik maak hem nog zo stijl. Tot in nog die vloot die gezet dan kan ik nog van daar ingooien. Dan gooi je het op als die vlees zo beetje zacht is. Je tappel even erin. Water, dus het is nog klaar van je tappel. Hou je nou de meetjes zo? Die meetjes moet nog niet aan je haal. Dan gaan zacht voor samen weer tappel nog. De tappel inzet. Laat die tappel ook eerst de diep vrij en dan is het nou die water ingegooid wordt, die 1 stok en een halve kopje water om die aardappeltjes zacht te maken. Nou, hij is zo lekker nog gesimmerd. Vlees is zacht. Ooh. Aardappeltjes. You see this one now, it just needs bread. It doesn't need your vegetables. Ons klaargekookt. Then we just eat. Daar is onze kooltje lekker. Looks good.